gaan we natuurlijk aftellen. Oh, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Op het Nederlands Filmfestival in Utrecht is juster het Fries Film Office lanceren. Dat is een bureau dat filmmakers helpt om in Friesland films te maken. Bij gelijks het vinden van een geschikte locatie en mensen te vinden die het helpen kunnen met het maken van de film. Nevens directeur Joris Hoebe van New Nordic Wave, de organisatie van het Film Office, is Friesland tegen geschikt voor het maken van films. Maar het is wel wichtig om dat te promoten. En Utrecht is het plak om dat te doen. Ja, we zijn hier in Utrecht bij het Nederlands Filmfestival en dat is echt het hol van de Nederlandse film. Dus we wilden echt een statement maken en zeggen van filmmakers van Nederland, kom naar Friesland toe, daar gebeurt het. En daar kan je je film gaan opnemen. Dus dat is wat we nu uitdragen. Naast het Film Office waard ik een online platform opzetten. Dat filmmakers die actief binnen in Friesland elkaar vinden kennen. Ja, ik ben net uit Amsterdam naar Friesland komen wonen en het is gewoon heel belangrijk dat je andere filmmakers kan vinden en dat je geïnspireerd raakt door andere makers en dat er een soort klimaat ontstaat waarin je ook echt films kan maken. Want zo'n extra push om naar Friesland te komen, dat is wel nodig? Ja, er is nog niet zoveel in Friesland, dus ik hoop wel dat dat nu gaat komen, dat er meer gaat komen, ja.